Zo klonk de tjerkenklok van de oude witte kwartlie nog. Maar vereerst zal dit nooit net meer te jaren wezen. De klok is in 1493 makken terug de verneemde klokkenjitter van Wouw. Koster Elgersma hier wil schoon dat er wat onder de klok mankeren. Maar hoe slim het is bij tafel ontdutsen. We hebben wel eens bezoeken van mensen die echt verstand hebben van klokken. En die binnen eens een keer maar meer mooi naar boven. En die schrokken nog volle meer dan ik jongen hier. Een zaakkundige had daarna een rapport opgesteld hoe de klok en onjoen hoe het probleem oplost worden kan. Hier zit een krukas op en de oude stijl is dus een rechte as. En dan krijg je een zwevende klepel. En in dit geval, zoals nou is het een vallende klepel. Wat dus echt de oorzaak is tot wat er in feite na de oorlog inzetten is. In 60 jaar meer jaar als in de 600 jaar dat de klok al oud is. De klok is te grut om via de Skogat nu de Toer te heljen. Dat is nou alle gedachten de reden dat de klok in de oorlog net omsmolten is naar kogels. Doe een grut vaardiel, maar nou een naaidiel. Elke keer met de mensen, we hebben 4 smalle trapje, meer dan 90 treden omheen en we hebben meer dan 90 treden naar beneden. Dus ja, dat is dan ook weer waarom het eventueel heel duur worden zal. De kosten van de restauratie worden roerst op meer dan €60.000. In maaien wordt er meer hoe bekend. En dit is hoe de klok na de restauratie klinken mat.